leuk dat je erbij bent bij de Zomertour Quiz van Omroep Zeeland. We zijn op Schouwen-Duiveland in Zierikzee op het prachtige Kraanplein. En naast mij staat Ria. Ria, waar kom jij vandaan? Uit Zierikzee. Ook uit deze mooie binnenstad? Nee, aan de buitenrand. Aan de buitenrand. Wortambacht. Geboren en getogen? Geboren in de binnenstad. Ja, en getogen. En hier, aan de overkant. Dan zal het met je kennis van Zierikzee goed gesteld zijn. Maar weet je ook heel veel van Zeeland? We zullen het zien. Oké. We zullen het zien. Je kent natuurlijk allicht wel het spelletje Memory. Memory. Heb je ooit wel gespeeld? Kaartjes omdraaien. Nou, dat gaan wij zo spelen. Je krijgt 20 seconden de tijd om die kaartjes te bestuderen. Als je er 2 omdraait, als je het fout hebt, gaan er 5 punten af. Heb je het goed, dan krijg je 10 punten. En een vraag. En met die vraag kun je nog eens 40 punten extra verdienen. Is dat duidelijk? We zullen het zien. Hoe is het met de zenuwen? Niks. Niks? Nooit geen zenuwen. Nou, 6 minuten op de klok. Maar eerst die 20 seconden bestuderen. Dus concentreer je. Ja. Dan gaan we het starten. En dan zie je een kanon en een Zeeuwse vlag. Een wereldbol. Pan met mosselen. Dansende mensen. Zeeuwse kust. Dame die aan het kitesurfen is. En de tijd is op. Ja. Je tijd gaat in zodra jij zegt welke bordjes omgedraaid moeten worden, Ria. 1 en 4. 1 en 4. Dat is inderdaad Kanon. 2 keer het kanon. Ja. We gaan naar een geschiedenisvraag. Wat is de naam van het kasteel dat ooit in Sint Maartensdijk stond? Is dat A. Sint Maartensdijk? Of is dat Kasteel Buren? Of zeg je nee, dat is Kasteel Smitsgorre? En je kunt een gokje wagen, hè? Ik heb er nog nooit van gehoord, maar ik denk C. C. Kasteel Smitsgorre. Is het goed? En dat is inderdaad Ik groen. wist het niet. Het wordt groen, dus dat is 40 punten erbij. Een gokje. Dan mag je weer bordjes gaan draaien. Dat is 11 en 12. 11 en 12, heel vastberaden. Het is ook inderdaad goed. 11 en 12. Dat betekent 10 punten erbij. Ja. En een nieuwe vraag. Wat betekent spoeien? Is dat A, opschieten? Of is het uitkijken? Of is het uitrusten? Oeh, nooit van gehoord. En je mag weer gokken, Ria. Dan doe ik maar A, opschieten. A, opschieten. Toch. Zo. Het is inderdaad goed. Jij gokt goed, Ria. 40 punten erbij. Oeh. En je hebt nog heel wat bordjes om te Ja, maar dan draaien. wordt het moeilijker. 8 en 10. 8 en 10. Doe maar wat. Heb je het hoor. goed onthouden? Nee. Nee. Een mosselpan en een wereldbol. Nee. Dan zal het 8 en 16 zijn. 8 en 16. Dus weer die mosselpan Ja, en de dan tweede wel. mosselpan. Dus Ja, dan dat wel. zijn 10 punten erbij. Dan wel. Ja. Dan gaan we naar een culinaire vraag. Wat is het Zeeuwse woord voor aardappel? Is dat A, kriel, Kriel. of B, Pieper. pieper? Of zeg jij, nee, het is een bintje. Kan een beentje zijn. Gok Ga het je in voor maar. bintje? Ja, gokbokje, beentje zijn. Dan gaan we eens even kijken. Nee, Nee, dat is het een bintje, pieper. dat is een aardappelras. Oh, Dus dat pieper. heet in heel Nederland een bintje. nou. Maar Ja, goed, laat het we gaan uit in de herkansing met nieuwe bordjes omdraaien. Oeh, Welk nummertje ga je doen? 7 en 15. 7 en 15. Nee, dat is Nee, Michiel de Ruiter is dat? Oh ja, dat zal 2 en 15 wezen dan. Ook niet. Nee, dat is de Zeeuwse kust. Heeft Michiel wel iets mee van doen Ja, natuurlijk. natuurlijk. Oeh. Dan doen we 9 en 17. Ik gok me maar. Ja, Nee, oh, dus je wel, hebt net hey, we zien wel een Michiel, oude bekende. was 15 en 17 dan. Die Michiel was dat toch? Ja, Ja, inderdaad. Michieltje. Nou, 10 punten erbij. Michieltje. En dan krijg je natuurlijk een vraag. Kunst en literatuur. Welke bekende Nederlandse kunstschilder werd in 1853 in Middelburg geboren? Oeh. Is dat Vincent van Gogh? Nee. Of is het Piet Mondriaan? Of zeg je nee, dat is Jan Toorop? Ik dacht Jan Toorop. Daar ga je Gok ik weer voor? maar. Ja. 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 Nou, je zegt het is een gok. Het is Nee, ik een wist goede het een gok. beetje. Oh, je wist het een Je hebt beetje. Oké. natuurlijk Maar het meer, levert je wel 40 punten op, Ria. meer schilderd. Maar we hebben nog wat bordjes die omgedraaid moeten worden. Tja, ik ga maar proberen. Ik ga maar wel gokken. 7 en 14. Ja, 7 moet en er wat. 14, een gokje. Maar het is niet nee, goed dat is de gegokt. vlaggen. De Zeeuwse vlag, Dat onthouden was, me. dat was die 2 en 7 dan, die server. Nee, toch niet. Nee, het heeft wel allemaal met de kust te maken. Oeh.
Daar heb ik maar voor 13 en 18. Want, 13, dat is En 18. de kust. oh, dat was de net. Die had je daarnet, Dat hè? was die 7. Maar waar zat ze nou? Die was die 7 en die 13 dan. 7 en 13? Nee? Oh, dan 7 en 14. Ja, je moet... Als je het Ook rijtje niet. afgaat, kom je er uiteindelijk wel, hè? Ja, daarom. Dan maar Waar zat zij nou, hè? 3 en 14. 3 en 14? Nee, dat was dat. Nee. Ja. Dan maar 3 en 10. 3 en 10? Ook niet. Die wereldbol hebben we ook al gezien, hè? Ja. Dan 5 en 18. Oh, die wereldbol. Oh, ja, waar zat die nou, hè? Ja, die zat op 9. Op 9? Zat die toch? Zat hij op 9? Nee, dat was de server. 9 en 10. Of 5 en 10 bedoel ik. Oké. 5 en 10. 5 en 10 dan? 5 en 10 zat hij. Ja. Hopelijk is die goed. 10 Ja, zat. gelukkig. Dat is een aardrijkskundevraag. Voor 40 punten. Welk eiland ligt ten westen van Tolen en Sint-Philipsland? Even bedenken wat westen is. Is dat Zuid-Beveland? Of is het Walcheren? Of is het Schouwen-Duiveland? Tolen en Flipland. Ja, dat zou bij zijn. Want het begint bij Rilambad, dus ze zat bij Zuid-Beveland zijn. We gaan kijken of het goed is. Niet. Het is niet goed. Het is toch Schouwen-Duiveland. Schouwen-Duiveland? Jeetje. Ja, Tolen en Sint-Philipsland ligt een beetje... Ja. Zullen we nog even kijken of je een paar bordjes om kunt draaien? Oeh, het wordt wel moeilijker. Maar het worden er wel minder. 7 en 18. 7 en 18. Nee. Oh, je hebt net gezien. 3 en 18 dan. 3 en 18. En dat is inderdaad goed. Ja. En dan gaan wij voor 40 punten naar een amusementsvraag. In welk dorp vindt jaarlijks het muziekfestival Klompop plaats? Daar heb je wel van gehoord. Is het in Wissekerken? Of is het in Kamperland? Of zeg je nee, dat is toch in Overzande? Ik docht over Zanden. Overzande. Docht. C. En dat is Ja, inderdaad goed. Nou, wat een Oh, oplichting. 40 oplichting. punten erbij, Ria. En we hebben nog even tijd om een paar bordjes te proberen. Oh. Als je snel bent. 7 en 14. 7 en 14. Nee, dat is die niet vlaggen goed. weer. Oei, ik hoor die klok tikken. 6 en 14. 6 en 14. Ja. Ja, Dat was dat die is vlag. nou nog net 10 punten. En dan gaan we nog snel de vraag stellen. Welk Zeelsdorp staat bekend om zijn jaarlijkse visserijfeesten? Ben er Is meer. dat Breskens? Is dat Ierseke? Of is dat Arnhemuiden? Ja, dat zal Ierseke zijn, want ik ben er meerdere natuurlijk. Ierseke. Ja, we gaan kijken. Nou, het is niet In goed. Breskens. Het is in Breskens dat ze de visserijfeesten heten. Ria, zullen we eens even kijken naar je totaalscore? Ja. Jij hebt toch maar mooi 155 punten. Dus dat is echt wel goed gedaan. En dat levert jou een mooie prijs op. Ga je wel eens naar het strand? Nee, niet. Nee? Maar Nou, dan gebruik je hem in de in tuin. de tuin. Ja, leuk. Eh, Hartstikke bedankt. Ria, jij heel erg bedankt. Ja. En ik wens je er heel veel plezier mee. Kennis van Zeeland, je kunt het thuis meetesten natuurlijk in onze zomerquiz. Dit was onze zomertour voor vandaag. En graag tot de volgende keer. Job, Toch bedankt. goed gedaan, hè? Maar blijf nog maar even staan. Hè? En net wat ik